Het is en het blijft voorlopig simmerwaar. En dan ga ik het vooral over de temperaturen. Want het is nog altijd net helemaal stabiel. Hoewel wij er wel aardig van bij komen. Joet de simmerdag, morgen simmerdag en takemieke simmertemperaturen. Te beginnen bij joen en vannacht. Joen is het nog warm. Om een uur wachten nog zo'n 20 graden. Er is bewolking, maar ik nog wel wat zinnen. Vannacht flink opklaringstemperaturen zijn al rond 15 graden. De hoogste temperaturen op de eiland. De wat lagere temperaturen in het oosten en het zuidoosten van de provincie. En er is kans op een enkele mistbank. Dan terug naar de wind. Die is zwak of matig en die komt uit het zuidoosten mee. En dan zetten we terug naar morgen. Alweer warmte, simmerwarmte. Maar de zinnen krijgt toch wel wat concurrentie van de bewolking. Die zinnen is er wel bij, maar er is ook nog een protte bewolking. De temperaturen zijn 21, 22 graden op de eiland in het kustgebied. En zo'n 24 graden in het oosten en het zuidoosten van de provincie. Een warme en flink warme dag dus, maar in het oosten een simmerse temperatuur. En de wind komt uit het zuidwesten mee, voor de watersporters matig en vrij krachtig. Dan zetten we terug naar de joentijd in de nacht en dan is het nog altijd een droeg en een blijft droeg. Het fruitjoch, manje, tieze en maange. Jawel, zo'n 23, 24 graden. En het zou tieze, ik zeg maar, wat warmer worden als de 24 die ik te steen heb. Op alle dagen hoe dat droeg waar. Maar in de nacht van tieze maange toch een kans op een aantal pittige ruin of tongerbuien. En ik zei het al, het nieuwt ik, tak ik de nou nog warm. We met de manje, maar weer even in het waarsjen.